Kamman Tennekes de Jong Architect uit Gouda leidt u op interactieve wijze door de wereld van scholenbouw en architectuur. Met deze techniek van de toekomst gaan we met onze tijd mee en sluiten wij ons aan bij de moderne methodes van het onderwijs. Niet langer les geven, maar ook vooral les nemen. Geen opgelegde discipline, maar zelf bepalen wat je wilt weten. Kies één van de vier menuonderdelen en maak kennis met Kamman Tennekes de Jong Architecten. Kamman Tennekes de Jong Architecten ontwerpt ongeveer 1 à 2 scholen per jaar. Hieruit blijkt al dat niet de kwantiteit, maar de kwaliteit voorop staat. In 1992 won het door het bureau ontworpen Johan de Witt College in Den Haag de scholenbouwprijs van het ministerie van Onderwijs. De prijs werd toegekend omdat de brede scholengemeenschap op zeer zorgvuldige wijze ingepast was in een probleemwijk. Het ontwerp moest tegemoetkomen aan de behoeften van een heldere organisatie en structuur. Om de leerlingen van de verschillende opleidingen een gevoel van herkenning en geborgenheid te geven, is de school opgedeeld in houses. Dit zijn jaargroepen met een eigen cluster van theorielokalen. In de onderbouw wordt lesgegeven door een vaste groep docenten volgens het kleingroepenmodel. Studiepleinen en nissen zijn ingericht om de zelfwerkzaamheid van de leerlingen te bevorderen. Trefwoorden in het ontwerpproces zijn flexibiliteit en verandering. Het onderwijs is immers voortdurend aan veranderingen onderhevig. Eenzelfde sfeer van openheid en flexibiliteit is terug te vinden in de door Kamman Tennekes de Jong Architecten ontworpen basisscholen. Zelfs bij renovatie worden nieuwe elementen geïntroduceerd in oude gangenscholen, zoals speel-werklokalen, teamruimtes en multifunctionele ruimtes. De oude gangen maken plaats voor in elkaar overlopende ruimtes. Uitgaande van de belevingswereld van het kind wordt gebruik gemaakt van veel licht, kleuren en vormen in een afwisselende maar ook beschermende sfeer. Behalve de eerder genoemde scholen bouwt Kamman Tennekes de Jong Architecten scholen voor het speciaal onderwijs, het hoger beroepsonderwijs, middelbare scholen en speciale vaktechnische scholen, zoals de Agrarische Hogeschool, de Hogeschool voor Chemische en Operationele Techniek en het Instituut voor Arbeidsintegratie. In dit soort scholen kan de architect nooit terugvallen op routine. Altijd moeten er inventieve en creatieve oplossingen bedacht worden voor de gespecialiseerde vakgebieden. Dat kunnen we goed en dat vinden we ook leuk om te doen.